Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. We hebben weer het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet van Curaçao en de omliggende eilanden. En we beginnen met het bericht dat Sylvania, of ontvanger Trona, restricties oplegt. Waar gaat het over? Het gaat over de minister van Financiën, Javier Sylvania. Die heeft een brief gestuurd aan de ontvanger Alfonso Trona. Conclusie uit de brief kan zijn dat Trona mag aanblijven als ontvanger, maar dat zijn bewegingsruimte aan banden wordt gelegd. De minister van Financiën laat weten dat er verschillende onderzoeksrapporten zijn geweest. En daar komt naar voren dat Trona bepaalde voordelen lijkt te hebben gegeven aan een groep belastingplichtigen. De minister wil daar een eind aan maken en daarom moet er binnen 2 weken een verbeterplan worden opgesteld door de ontvanger. Daar zal dan kritisch naar worden gekeken. En ook wil de minister dat er een rekenmodel wordt opgesteld voor particulieren, omdat op die manier objectief kan worden bepaald welke betalingsregeling iemand krijgt. Uit de rapporten van het SOOP lijkt dat Alfonso Trona op eigen houtje bepaalde betalingsregelingen heeft afgesproken. Dat moet nog verder onderzocht worden, maar dat is het beeld dat voorkomt uit de rapporten en de minister wil daar in ieder geval een eind aan maken. Advies over vaderschapsverlof. Het lijkt iets nieuws en het lijkt iets dat er ook daadwerkelijk gaat komen. Meer vaderschapsverlof op Curaçao. Daarover heeft de Sociaal-Economische Raad een uitvoerig advies uitgebracht. Het gaat nog over een initiatief wetsvoorstel en dat is opgesteld door de MAN-fractie. Het beoogt de introductie van een algemene vaderschapsverlofregeling van 5 werkdagen voor vaders bij de geboorte van hun kind. En de SER heeft ernaar gekeken en nu kan het proces verder worden ontwikkeld. Maar het lijkt er dus op dat er wellicht al dit jaar voor vaders dadelijk 5 vrije werkdagen komen na de geboorte van hun kind. Kogelregen in Ronde Klip. De politie moest gisteren weer naar een melding toe waarbij werd gezegd dat er was geschoten in een straat. Het gaat nu over de Kaya Piriskina, dat is in de buurt van Ronde Klip. Daar is door onbekenden meerdere keren geschoten. Volgens sommige media is er een auto in de straat gekomen, werd er geschoten, kwam de auto daarna nog een keer terug. In ieder geval, er zijn 13 kogelhulzen gevonden. Niemand is gewond geraakt, maar de politie heeft de zaak in onderzoek. Volgens de MFK zijn er 4300 huizen zonder water. Er is de afgelopen tijd meer aandacht voor het probleem. Nadat Fundación Gente y Medio Ambiente hier al jarenlang strijd voor heeft geleverd, is nu ook in het parlement meer aandacht voor het feit dat een deel van de Curaçaose bevolking opgroeit in een huis zonder water. Zeker in het geval van kinderen is dat heel erg treurig. En volgens de MFK zou het dus om meer dan 4000 huizen gaan. En ze willen zo snel mogelijk hierover een debat hebben met ministers Roetmilda Larmoni Cecilia van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn. En met Rui Sandro Seintje, de minister van Economische Ontwikkeling. Sakito moet aan alle regels voldoen. Dat is vanuit de ministeries bekendgemaakt. Er is een petitie gestart, een online petitie vanwege buurtbewoners. Die vinden dat er overlast ontstaat door de bouwwerkzaamheden bij Sakito. En ook dat ze niet weten wat er precies gaat komen. Nu heeft het ministerie gezegd dat de regering benadrukt dat dergelijke projecten een boost kunnen geven aan de maritieme economie in het gebied van Sakito. Maar, net als alle andere ontwikkelingen, moeten ze wel werken in overeenstemming met de lokale milieuwetgeving. En moet er goed gekeken worden naar de mogelijke impact op het lokale ecosysteem. Dat roept nu vragen op, dus daar moet nog verder naar gekeken worden. Maar het is een antwoord, omdat de bewoners al jarenlang, maar al geruime tijd hebben gevraagd bij de overheid van wat gebeurt er? Kunnen we bezwaar aantekenen indien nodig? Meer duidelijkheid wilden ze hebben en dat lijkt nu in ieder geval een eerste stap gegeven. We houden de situatie voor u in de gaten, want de bewoners vinden dat de werkzaamheden buiten proportie zijn. Straf vindt dat er vertrouwenspersonen moeten worden benoemd. Dat heeft Juan Laurens van de vakbond aangegeven. Bij de introductie van vertrouwenspersonen binnen het overheidsapparaat
is het voor werknemers makkelijker om misstanden aan de oren te stellen. Nu kunnen ze alleen naar de leidinggevende gaan en dat werkt niet altijd in het voordeel van de klokkenluider, om het maar zo te zeggen. Men wil onafhankelijke, objectieve personen in het overheidsapparaat waar mensen misstanden kunnen melden. En minister Hato benadrukt het belang van samenwerking in het Koninkrijk. En dat gaat over een overleg dat hij begin deze week had met de ministers van Justitie van Nederland en Aruba. Onderwerp van de bijeenkomst, die werd gehouden in de Centrale Bank op Curaçao en Sint Maarten, gaat over de mentale gezondheid van gedetineerden. Minister Hato deed een oproep dat op het gebied van TBS-verpleging en de mentale gezondheid van gedetineerden meer moet worden samengewerkt binnen het Koninkrijk. Hij noemde deze zorg een mensenrecht en zei er hard aan te willen werken dat alle mensen die gevangen zitten en psychische problemen hebben, goede hulp krijgen. Ook de andere ministers, dus van Nederland en Aruba, staan hierachter. Hoe zich dat precies moet uitwerken, daar werd over gesproken. Maar in ieder geval, het streven moet zijn dat er binnen het Koninkrijk ook voor deze mensen samengewerkt wordt. We gaan even over naar een break en zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom bij Heavy Mix Concrete. Heavy Mix Concrete is in 2009 opgericht door de familie Vieira. Toen de tijd bestond de vloot uit 4 betonmixers, 1 pomptruck en een hele simpele betonplant. Maar kijk nu wat het is geworden. 14 betonmixers, 6 betonpompen en een nieuwe betonbatchingplant. Bij onze nieuwe batchingplant vindt de menging plaats in de mixer van de betoncentrale en niet in de truckmixer. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. En we beginnen bij Bonaire, want de minister Harbers heeft een bezoek gebracht aan de luchthaven van Bonaire. Hij is op bezoek op de eilanden en heeft daar gekeken hoe het gaat met de ontwikkeling van de luchthaven. Hij sprak met diverse medewerkers van Bonaire International Airport en werd rondgeleid. Ook kreeg hij veel uitleg over de plannen. Minister Harbers is in de laatste tijd vooral bekend geworden als de man die wil proberen dat er elektrische vliegtuigen gaan vliegen tussen Bonaire, Curaçao en Aruba. Met de korte afstanden tussen de eilanden is het een ideale proeftuin voor de duurzame luchtvaart van de toekomst.
onder meer elektrische vliegtuigen. Misschien begint de toekomst van de luchtvaart wel hier op Bonaire, aldus de minister. Mooie woorden en we moeten natuurlijk in de gaten houden wat zich daar precies van gaat uitontwikkelen. Maar in ieder geval is de minister naar Bonaire gekomen om de omstandigheden nogmaals te bekijken. En daarna zal hij zijn reis vervolgen. Dan gaan we naar Curaçao, want DUO is hier weer. Dat is de dienst die studenten die naar Nederland gaan helpt met het krijgen van financiën. Die studiefinanciering, om het zo te zeggen, geeft aan de studenten. Nou, die zijn om de zoveel tijd 26 april vanaf begin deze week. Eerder deze week zijn ook bijeenkomsten geweest in het WTC voor studenten en ouders met vragen. Belangrijk nieuw punt is dat studenten nu al een BSN-nummer kunnen krijgen als ze nog op Curaçao zijn en naar Nederland willen gaan studeren. Dan kunnen ze vanaf hier al heel veel regelen en dat is goed nieuws. We spraken erover met Monique Hogewerf van DUO. Monique Hogewerf van DUO. Je bent weer op Curaçao. Een tijdje geleden was je hier ook. Nu blijf je tot de 26e met andere mensen van DUO. Ja. Maar belangrijk nu is dat studenten of mensen die gaan studeren in Nederland nu al een burgerservice nummer kunnen aanvragen. Dat is belangrijk, maar eerst wil ik van jou weten, wat is een burgerservice nummer? Ja, een burgerservice nummer, dat is een persoonlijk nummer wat je voorheen kreeg als je je inschrijft bij de gemeente in Nederland. En het is vergelijkbaar met het CEDLA-nummer wat mensen hier op Curaçao hebben en op Bonaire. Dat ook een identiteitsnummer eigenlijk is. En in Nederland gebruiken we daar het burgerservice-nummer voor. En dat is belangrijk als je bijvoorbeeld een bankrekening wil openen of als je een huis of een kamer wil huren. Klopt, ja. In het verleden moest je daar lang wachten en duurde het daarmee langer dat je kon inburgeren in Nederland, zeg maar. Ja, klopt. Ja. Het is voortgekomen uit een onderzoek wat de Nationale Ombudsman een tijd geleden heeft gedaan. Die heeft een rapport opgeleverd, kopzorgen van de Caribische studenten. En daar kwam dit ook als een van de knelpunten naar voren. Dat studenten nog geen burgerservice-nummer hebben als ze naar Nederland vertrekken. Dat je die dus pas krijgt in Nederland. Dus het voordeel daarvan nu is, op het moment dat je een aanvraag studiefinanciering bij DUO gaat doen, krijg je automatisch dat burgerservice-nummer terwijl je nog op je eigen eiland bent. En daarmee kun je je veel beter gaan voorbereiden op je vertrek naar Nederland. Wat ook heel belangrijk eigenlijk is, wat ik nog vergat te vertellen, met dat burgerservice-nummer kun je ook een DigiD aanvragen. En dat kan hier ook op Curaçao of op Bonaire. Dat wordt uitgegeven hier op Curaçao bij de vertegenwoordiging. En dat digitale identificatiemiddel, die DigiD, die is heel erg handig om in contact te zijn met allerlei overheidsinstellingen in Nederland. Bijvoorbeeld kun je dan ook op Mijn DUO inloggen, dat is de digitale omgeving, zodat je je berichten over studiefinanciering kunt lezen. Je moet een bankrekening openen natuurlijk als je naar Nederland gaat. Dat kan ook vaak al met dat BSN, afhankelijk welke bank je uitkiest. Maar dan kun je ook online het bankrekeningnummer alvast doorgeven. Dus ook die DigiD aanvragen is heel belangrijk om van tevoren te doen. En daar kunnen wij natuurlijk ook bij helpen als je daar vragen of problemen mee hebt. Zodat je al je aandacht kunt besteden aan je studie. Als je en je goede start in Nederland, ja. En zij benadrukt ook dat studenten die problemen hebben met hun studieschuld nog altijd langs kunnen komen bij het kantoor van DUO. Meer info daarover vindt u op duo.nl/bezoek Antillen. En op die manier kun je informatie vinden over wanneer je langs kunt komen. Duo.nl en ga dan naar bezoek Antillen. Dan gaan we verder met internationaal nieuws. Venezuela sluit alle diplomatieke posten in Ecuador. Dat heeft de Venezolaanse president Nicolás Maduro gisteren aangekondigd. Hij neemt die maatregel uit protest tegen de bestorming van de Mexicaanse ambassade in de Ecuadoriaanse hoofdstad Quito om oud-vicepresident Jorge Glas te pakken. De sluiting duurt totdat het internationaal recht in Ecuador uitdrukkelijk wordt hersteld. Aldus Maduro die vindt dat het internationale recht schade is aangedaan door in een ambassade binnen te vallen om iemand op te pakken. Dat gebeurde op 5 april. Toen drong de Ecuadoriaanse politie de ambassade van Mexico in Quito binnen om de voormalige vicepresident te arresteren. En die had juist enkele uren daarvoor politiek asiel aangevraagd en gekregen. Het gaat om een corruptiezaak, maar volgens ook Mexico, net als Venezuela, is er sprake van een ongeoorloofde actie van de Ecuadoriaanse justitie. En Mexico noemt het een flagrante overtreding van het internationale recht
En een inbreuk op de Mexicaanse onafhankelijkheid dat de ambassade van Mexico binnen is gevallen. We houden het voor u in de gaten, zoals we al het nieuws hier in de regio voor u in de gaten houden. En we houden u ook op de hoogte. Dit was Access Journaal. We zijn er morgen weer. Ik wens u het allerbeste. Tot ziens. Dag.